Ja, daar is hij. Jacques van Hoof. Het is een droom voor vele jonge meisjes en jongens. Het stralen op de cover van een modeblad of tijdschrift. Ja, is dit nou werkelijkheid of is het ook zo'n droom? We praten hierover met een man die daar alles over vertellen kan. Want hij is al meer dan 5 jaar lang model. En wij willen wel eens weten wat zijn ervaringen zijn. En of hij wil vertellen over het vak wat hij op dit moment uitoefent. Hier is hij, Jacques van Hoof. Nou, we hebben wel begrepen hier dat de bezetting achter de bar verdriedubbeld is na de pauze. Ze wilden allemaal werken. Ja. Jacques van Hoof komt. En hij is er. Ik heb hem al aangeraakt. Dan alweer wel. En ik heb hem al geroken. En ik moet terug gaan zitten, want daar beginnen ze meteen te protesteren dat ze hem niet goed zat zien. En hij is nog wel bijna 2 meter lang gaan staan. Jacques, hoe groot ben jij, joh? Ik ben ongeveer 1,98, denk ik. 1,98. Misschien kunnen we naar de volgende foto alvast gaan. Oh, de volgende foto. Wow, ja, daar komt je aan. Ja, ik ben wel benieuwd aan, Jacques. Is het zoals je vaak in verhalen hoort dat je echt van straat af bent geplukt? Nee, dat niet echt. Ik was aan het werk op Pinkpop, dat weet ik nog goed. En ik deed promotiewerk, dus dat was voor merken, voor drankjes vooral. En toen kreeg ik een kaartje in mijn handen geduwd en dat was al een paar keer gebeurd. En ik dacht in eerste instantie van nee, dat is niks voor mij, joh, ben ik gek, dat ga ik niet doen. En een kaartje van? Van een modellenbureau die gewoon zei van joh, ik ben fotograaf en ik wil even met je samen gaan werken. En het wereldje was kei vreemd voor mij, dus ik dacht van ja, dat ga ik niet doen. En telefoonnummers kreeg je die ook ooit zo van? Ja, dat stond er op een kaartje meestal. Nee, maar ik bedoel ook van meisjes of van jongens. Ja, dat gebeurde ook wel eens, maar dat was meer privésfeer, zeg maar. Maar goed. Ja, oké. Dus wat mensen die hadden dat verteld en of gezegd van ja, daar moet je iets mee gaan doen. En op een gegeven moment toen kreeg ik dan voor de derde of vierde keer zo'n kaartje. En toen dacht ik van ja, oké, ik stuur gewoon een mailtje en ik kijk wel waar het op uitkomt. En dat bleek voor een carnavalswinkel te zijn. Dus dat was wel grappig. Dus, met een masker voor. Ja, toen stond ik een paar weken later stond ik in de studio met pruiken en snorren en gekke brillen. Stond ik daar een beetje... Maar dat was, in het begin was dat super ongemakkelijk, want het was van ja, Jacques, ga maar even lachen. Ja, dan sta je daar van ja, oké. En uiteindelijk is het wel gelukt dus. Maar op een gegeven moment word je daar een beetje rustiger in en wordt het allemaal een beetje normaal. En dan. En wat moet je dan aan voldoen als mannelijk model? Kijk, ik heb vanmorgen even gemeten. Dat was 80, 60, 90. Aan anderen een duimstok kopen. Nee. Ja. Maar toen bleek dat ik de centimeter anders in vast had. Ja, iets was er, ik weet niet precies. Maar hoe gaat dat dan met mannen? Photoshop vooral ook. Photoshop? Nee, het is, het maakt, voor mannen maakt het minder uit. Bij vrouwen zijn ze echt heel scherp op. Ja, je moet 1 centimeter van je taille af en daar moet. Maar wat zijn de maten dan voor mannen? Ja, ik bedoel niet alle maten, maar gewoon de maten. De maten, ja. Laat het dan een beetje schoenmaat van of zo. Nee, de lengte zit een beetje tussen de 1,82 en 1,94 in, dus ik ben eigenlijk te lang. Daar word ik ook best wel vaak op afgewezen. Ja, geen confectiemaat, hè? Nee, precies. En al de samples van nieuwe collecties die komen binnen en dat is maatje M en een broek 32. En ja, als ik daar op de foto zet, dan is nee, het... Dus jij mag alleen zwemkleding... Ja, dat kan ik dan wel veel doen. Ja. En daarvoor moet je dan wel weer veel sporten en een beetje op je eten letten. Ja, moet je echt veel letten op wat je eet? En... Nou ja, gisteren vannacht stond ik nog wel bij de deunertent. Bij de kebabzaak ergens in Hartje Eindhoven. Maar ja, als ik net vorige week moest ik een onderbroekshoot doen. En dan ben ik wel echt een paar weken in aanloop naar zo'n shoot ben ik wel goed aan het opletten. Meer aan het sporten en zorgen dat wel... Ja, je wil wel als je daarvoor geboekt werd. Zonnebank niet... moet je ook... Nee, dat doe ik niet. Nee, ik ben zelf niet echt heel wit. Nou. Jan, even stoppen. Laat me even staan. Ja. Is dat? Frans, heb ik een vraag? Misschien van hemzelf? Frans? Had je zelf ook een vraag? Nou, ik heb van verschillende mensen vragen gehad. Er waren alleen nog om een telefoonnummer op te hebben. Ja, dat wel. En? Dat eigenlijk iedereen boven de 50 was, behalve ik zelf. Ja, maar jij bent al bij ons thuis geweest, hè, Frans. Dus, Maar wat is het antwoord?
Ja, nee, dat kan, maar dat is meestal wel, kijk, dat is zelden als je in de kroeg staat en dan komt iemand anders komt voor iemand anders vragen van, hey, heb je een telefoon, een vriend van mij, die vind je wel, ja, nee, dan moet het wel iets persoonlijker, zeg maar. Precies. Ja. Ik had nog een vraag meer, Pieter van Heerenbeek die vraagt, kan het hier ook een model worden? Ja, dat kan zeker, Pieter. Dus dat is vrij simpel. Ja, in ieder geval geen diploma's nodig. Hè? Nee, nee, ook niet. Ik heb dan wel gestudeerd, maar daar doe ik ook niks mee. Nee, wat heb jij gestudeerd? Ik heb Real Estate en Facility Management gestudeerd. Dat is een HBO. En nou op z'n beers? Eigenlijk ben ik dan conciërge. Kijk! Maar dan wel, zeg maar, dan stuur je net iets meer aan. Oké. Okay. Dat heb ik afgemaakt. Ik wilde wel, ik weet dat het werk op een gegeven moment een keer ophoudt. Misschien niet, maar waarschijnlijk wel. Dan wil je toch wel iets hebben waar je op terug kan vallen. Waarschijnlijk komt er uit dit werk wel dan iets anders waar je dan in rolt of zo. Maar ik wilde wel die zekerheid hebben in ieder geval. Dat als het niet gaat werken, dan kan ik daar... Wat maakt jou nou bijzonder? Mij. Ja, dat weten wij wel, maar ik bedoel, vertel het zelf eens. Ja, dat is wel apart om over jezelf te zeggen. Ja. Maar wat ik dan terugkrijg van klanten en van bureaus is dat ze mij gewoon een normale gast vinden. Toegankelijk, vriendelijk, niet al te stoer, maar gewoon... Nou, stoer, we hebben een filmpje en dat dook een paar maanden geleden op internet. En ja, ik werd erop geattendeerd door iemand die zei van, wow, die komt uit Beers en gekeken. En daar sta jij op met je vader. Is het mogelijk dat wij een stukje van die film kunnen gaan zien? Opgenomen in? Schotland, ja. Schotland. Vertel eens even. Ja, dat was ook wel, want ik sta dan bij verschillende bureaus ingeschreven. En bij dit bureautje werkte ik eigenlijk nooit voor. Maar toen zag ik op een gegeven moment een mailtje en toen hadden ze een motorrijder, zocht ze. En ik heb toevallig mijn motorrijbewijs vorig jaar gehaald. Toen dacht ik van, ja, oh, dan ga ik wel eens even kijken. Met spoed, motorrijder gezocht. We willen dit weekend naar Schotland om de nieuwe videoclip van Martin Garrix op te nemen. Wow. Toen dacht ik van, nou, dat ga ik wel doen. Maar dat ging super snel dus. Dat was de weekend. Ik dacht van, ja, even wat bellen, even vrij regelen. Ja, ga het doen. Volgende dag bij die mensen van het productiebedrijf voorgesteld. En hij zei, joh, stuur vanmiddag even je paspoort door, dan vliegen we morgen daarheen. En als we direct een stukje van die clip kijken, is er ook wat opgenomen in het oude kerkje. Ja, en bij ons thuis zelfs ook nog. Ja, daar hebben we er ook op staan. Jouw vader zit ook aan de tafel daar. Ja, we zochten op een gegeven moment een oude vent. Zocht ze eigenlijk jouw vader? Ja, als pap ze nou toch niet, dus dat maakt niet uit. Ze zochten een oude man die dan in de rol van mijn vader speelde. En op een gegeven moment zei ze van, ja, Jacques, wil jullie pa daar niet mee doen? Ik zei, dat denk ik wel, ik zal hem eens bellen. Dan rijden we gewoon met heel die, want we kwamen op dinsdag kwamen we terug of zo, dan rijden we s'avonds wel even langs Middelbeers. En toen zei ik van, ja, maar we hebben ook nog een kerk nodig voor een scène. Dus toen ben ik gaan zoeken van wie is dan de beheerder van het oude kerkje. Dus die gebeld van, joh, kunnen we opnames maken? Ja, dus zodoende kwam Middelbeers in één keer in die clip voorbij ook, ja. Ik moet je even onderbreken, want Frans staat te trappelen van ongeduld, maar die heeft nog een vraag voor jou. Ik sta zelf niet te trappelen, maar de dames aan de bar die staan. Ja, de torso, dat kun je al zien volgens mij. Staat hij erop? Ja, die staat erop. Is dus, hij nog steeds zo? Nee, ja, een soort van. Nee, dat was grappig, want die shooter heb ik wel iets meer voorbereiding voor gehad. En toen was ik ook mijn scriptje aan het schrijven en toen dacht ik van, dan ga ik ook even een maand niet drinken. En dan merk je wel dat een maandje even alle alcohol laat staan, dat ook best wel verschil maakt. Jan, goed geluisterd? Ja. Ja, maar ik zit al te kijken, volgens mij is, ik dacht eerst mezelf zien, maar toen zag ik gefotoshopt, een andere kop op. Waarom hebben ze nou een foto van Jan erop gezet? Een andere kop. Maar laten we maar gauw gaan kijken naar het filmpje, dat lijkt me beter. Ja.
Ja. Ja, mooi man. Nou, kijk maar een keertje googelen en dan zullen jullie zien, dan kun je het hele filmpje afkijken. Prachtig filmpje. En het valt mij nou wel pas op dat jij zoveel op je moeder lijkt. Oh ja, ja, dat hoor ik wel vaker. Ja. Dat is man die zit nou met de hand voor de gezicht. Zo, ai, ai, ai. Hey, maar dit was een internationale klus, heb je die vaak? Ja, ja, en het grappige is, ik heb dan van tevoren met Frans even geouwehoerd. In de tussentijd heb ik nu 5 nieuwe bureaus, eentje in Hamburg, in Oslo, in Athene en in Istanbul. En Londen trouwens deze week ook nog bij. Dus het gaat nu wel serieus worden, zeg maar. Ah. Het was eerst altijd een beetje naast mijn studie nog en de laatste tijd is het wel flink aan het oppakken. Dus ik ben benieuwd. Ja. Met carnaval moet ik helaas, ja, helaas is het dan ook een raar woord, maar naar Londen. Gaan we een campagne doen voor Oranjeboom. Dus dan kunnen we lekker pilsjes drinken. En, ook niet verkeerd. Dat is ook niet slecht. Hey, dames en heren, wij hebben wel zo'n topmodel hier gewoon in ons beheerset. Ben jij na afloop nog hier? Ja, wel even. Ja, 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 ja. Mogen ze nou een beetje zo aanraken? Jawel, ja, ja. Een keer snuffelen zo. Ja, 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 dan snuffelen! Zeg er wel bij waar. Ja. Ja. Nee, er zijn wel grenzen natuurlijk. Oké. Nou, mag ik je dan heel hartelijk danken voor dit fantastische. Ja, jullie bedankt. Ja, leuk. En veel succes. Thanks. Ik had het gezegd.